We vinden het fantastisch dat er zoveel verklede mensen rondlopen. Voor de bühne! En dames en heren, wat hopen we dan? Applauseren! Applauseren! We gaan we! 1, 2, 3, applauseren! En vergeet niet onderschaling. Netjes hebben voor ons gemaakt. Wat een postcode heb je hier? Heeft je ook zo'n dat slaat ook maar even.
en jongens. Nog een keer alles aan, reed ik niks te rust. Zo ging naar de dubbelke en maakte ik een kruisje. Zag de man in, die zet ik in een huisje. Henry! Links! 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 Ik heb geen wifi, maar we bewaren contact. Alarm!
Welkom, dames en heren. Zo, wij vallen even niet goed door laten liggen. We gaan goed door. Shirt in de Lederhoezeloop. Kom ik die daar?
Dus het gaat hem op inhouden. Zo moet het horen, die horen. Voilà. Dan gaat het gebeuren. Hoppa. Heel goed. Gezien. Zeker, geen echt vastgelopen. Zie Christian. Gooi je er een beetje auto via. Nee, dat kan niet aan. Wat? Zullen we maar goed hangen? Dan wel erin aan. Moet er maar even aan. Anders geht het dan. Ja, hartstikke samen lastige Freund, ja, zo leuk gemaakt. Dan gaan we eens amuseren, dat zit in het Sinterklaas aus. Eenmaal in het jaarke zijn we stapel daar. Dan gaan we ons kostumeren aan de samen lustige Freund, ja, so leuk gemaakt.
Ein großes Poppenlied. Tegen door de schroten. Bestel maar, zo is het in laten. Nog even de steven, tegen door de schroten. Ik houd zoveel van dit. Wil mijn
De paar nummertjes die gelden kunnen langs zich. De 84 stadswinstvoorzitter, stadswinst Sander de eerste, met natuurlijk de appelsine. Van Stadsversloonsvereniging, de Marottenzitters. Samen in Schorder in het jaar 2016 vastelavond. Nemen zij zich ook eens even ja. Al kunnen op met de